problemen met mijn balans. En als ik het hinder net vertrouwen ken, dan kan ik echt net comfortabel zitten op het hinder. Nou Silke, hoe gaat het met die? Goed ja, superleuk om hier te hinderrieden. Wat vies er zo mooi aan? Nou, gewoon met het hinder en het helpt mijn spieren en nek om beter en sterker te worden. Dus dat is heel fijn. Want wat haast al met die spieren? Ik heb cerebrale parese, dus spastische vang. En dat betekent dat ik me op de verkeerde momenten inspan. En dat het heel veel energie kost om dingen te doen die eigenlijk net energie hoeven te kosten. Nou binnen wij je bij een bijzondere hinderriedles. Waarom is dit zo bijzonder? Nou, wij zijn hier aan het rieden met alle mensen met een beperking. En je kan wel zien dat iedereen echt heel verschillend is. En wat wij merken is, als wij dit doen, dat de band die hier rieden, dat die alle heel wat ontspannen van wat wij doen. En daar heel volle baat bij haar. Daar kan haast geen fysiotherapeut zien op. Goed zo, kom maar. En is het voor jou belangrijk dat je het hinder vertrouwen kiest? Ja, zeker. Want ik heb wel problemen met mijn balans. En als ik het hinder net vertrouwen ken, dan kan ik echt net comfortabel zitten op het hinder.